15 love, hoppa! Giet echt lekker. Ik zit nog net zo lang op tennis. Maar ik heb al wel bij heel veel verschillende clubs zitten. Zoals hier, bij tennis, voetbal. En schaken. Of, ik bedoel natuurlijk en schaken. Ik doe het gewoon voor de lol, ja. Het is dus zo makkelijk om die aan te melden voor een club. Dus waarom zou ik net een beetje reguleren? Ik doe het weten dat het echt naartoe ras gaat. Dus, wat niet het hè? Sporten hier in Amerika werkt het heel anders als in Friesland. Oké, de kerst gewoon tennisje of voetballen, maar dezelfde regels. Maar de manier waarop de competities regelen binnen werkt het compleet anders. Maar daarvoor moeten we eigenlijk even naar een squalleta. Zo, de wibbe. En inderdaad, dit is een squalterrein. Want sporten doet je net bij clubs, maar op de squallen des op zich. Hier hebben ze een voetbalveld, een atletiekbaan, een honkbalveld en zelfs tennisvelden. En er binnen zelfs kwam met zwembaden. En hier zitten ze in een team en spelen zij competities. Krijgen ze in Nederland. Als het op de basiskwallen zit, werkt het nog wel een beetje oors. Dan binnen er wel sportverenigingen en die worden geregeld door de gemeente, mooie competities. Maar zodra ze op de middelbare squallen komt, verhoren dat dus alle keer. Ik voetballen altijd bij VV Balk en ik zit nooit in de hegere teams. Ik wie net zo goed. Als ik hier op squallen zit hier, weet ik net of ik überhaupt wil voetballen koer. Squallen hebben vaak maar 12, 13 teams en als je niet goed genoeg bent, ja, dan komt ze er net in. En op de middelbare squallen valt het nog wel een beetje mooi, maar vooral de naai, als op het mbo of het hbo nog sporten was, dan mag het echt heel goed wezen om dat team in te komen. Oh, sorry. Ik ben mijn krek even aan het afmelden voor Keertsen. Dus dat is juist, giet dat je in Friesland echt wel even los. Dus het is hier vooral wat minder toegankelijk. Je zet al samen beginnen met elke sport. En ik heb zelfs wel 2 goaltjes meenemen uit het park en voetballen. En er zijn een heel soort tennisbaan, daar staan binnen in de kerst en maar die vreun speel je kerst. Maar een echte competitie, daarvoor mag dus bij een squallen wezen en goed genoeg wezen. Wil je associëren, want ik betaal je gewoon voor squallen, maar ik heb natuurlijk wel buiten squallen naar mijn vereniging om te sporten. Ik weet net, als ik in Amerika ben hier, of ik dan ik wel zo volle sporten die ga. Het is wel een vet goede motivatie om juist heel goed te worden in je sport. Wat vies je? Vies het fijner zoals het hier in Friesland bent best? Of best ik wel nieuwsgierig hoe het best wie als het in Amerika bent geweest? Dat weet in de comments.